Ja, shit, en nu? Ja, dat ik dicht moest, ja. Dan ga je allerlei dingen bedenken. Van, hoe pak ik dat voor de toekomst straks aan? Ik heb mij heel veel laten oriënteren op, nou ja, de kappersbranche, zeg maar. Ja, daar kregen we ook allemaal dingen van, nou, dit kun je beter zo doen, dat kun je beter zo doen. Maar ja, de richtlijn van het RIVM, daar moest je ook rekening mee houden. Dus het was voor mij wel een hele complot, zeg maar, om te zeggen van, nou, dat is juist goed of niet goed. Dus het was wel een hele organisatie. Nou, het verzorgen van de mondkapjes, sowieso voor de mensen met chronische klachten, die wil ik wel beslissen dat die wel hier komen en wel een mondkapje dragen. Nou, desinfectiemiddel, extra shampoos, ja, schoonmaakmiddelen, ja, noem maar op. Ik heb alles op voorraad, laat ik het zo zeggen. Dit is dus even een voorbeeld. Dit is mijn echtgenoot. We hebben voor iedereen verschillende kapmantels, maar ook wegwerpkapmantels. Als je klaar bent met een klant en je hebt al je gereedschappen, dan gaan die allemaal in deze pot met desinfectiemiddels. Voor iedere klant is er weer nieuw spul. Het is ook allemaal verdeeld in mandjes. Dus mijn werkkamer heb ik hier ook niet meer om zoveel mogelijk ruimte te creëren om de klant heen. Maar ja, die anderhalve meter, dat bestaat denk ik niet in deze theorie. Maar goed, we doen ons best. Wat dacht je toen je hoorde dat je weer open mag van de volgende week? Ik dacht, yes, heerlijk, maar toch ook wel weer een risico in de zin van, ja, je neemt nu wel mensen hier naartoe, hè, maar ja, daarvoor zijn wel de voorzorgsmaatregelen die we wel heel goed in acht moeten nemen. Word je al vaak gebeld? De telefoon stond roodgloeiend vorige week, ja, ja. Nu is het weekend, nu is het weer wat rustiger, maar ik denk van de week ook wel weer, ja.